Vanaf een bootje knipte gedeputeerde Sjoerd Heining het lint door om de Oosterscheldeweek officieel te openen. De jachthaven van Sint Anna Land vormde het decor voor de start van de feestweek, die ter ere van het tienjarig bestaan van het nationaal park wordt gehouden. Uh, het is een enorm programma. Er zijn iets van tachtig activiteiten uh, langs de hele Oosterschelde en uh, dat, uh, daar zit voor iedereen actief, passief uh, zit daar uh, wat bij. Het hele programma, waaronder verschillende boottochten, staat op ontdekdeosterschelde.nl. Het achterliggende idee van de week is om meer waardering te krijgen voor het natuurgebied. De bedoeling is gewoon dat alle zeven aangrenzende gemeentes ja, dat Oosterschelde echt eh, omarmen en, en zien als hun kind in de achtertuin of de voortuin van de gemeente. De Oosterscheldeweek is tevens onderdeel van het SEUSJAR van het Water.